O objetivo principal para que nós fazer seminário e training ave, tá para nós por dar mais informação sobre o programa Horizon 2020 mês e para trazer ideia na experto na conosting ribe isla para com não por participar exitosamente na programa na de Europeia Comissão com a Horizon 2020. Interessa hobby grande nós faz uma invitação, nós põe ele em Corão, nós faz uma invitação na experto na nós com mais inovativo bezig e expectativa hobby grande, nós hobby reação em na Yama, ponto que está preciso, nós manda informação, nós estamos contento com a expectativa e vai botar com grande e benida tá de todo experto na dentro sala. Nós tem in caso de Horizon, nós temos duas pessoas holandeses que binnen die Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. Nangta eigenlijk hinderen dat een hobby aan die ervaring kaba ding programma nang die Horizon anterior estava te KP7 of KP6. Agora aqui nanta kinana para sobra nangta haciendo training não solamente na Holanda, nanta haciendo training nang full rond Europa. Então nós di pakiko no nang panambingina nang ding e quadra di Eucarinet. O Eucarinet está é projeto que lança para Caribe. Então pantrese nang kinanang junto com o nosso Europa House, Daisy e outro departamento nang nós tinha kinanang para o projeto europeu para por bindo na toda informação para ter por lança pergunta e contestar lo que nanta quer que na por llegar na projeto. We zijn hier eigenlijk in het kader van een Europees samenwerkingsproject waarbij we helpen de Caribische eilanden een supportstructuur op te zetten voor de Horizon-programma's. En in het kader van dat project zijn we hier 1,5 dag om de mensen hier te informeren over de nieuwe programma's en te kijken wat er voor onderwerpen interessant voor ze zijn. Eventueel nog wat dingen mee terug te nemen naar Nederland om in ons eigen netwerk uit te zetten. We zien een groter deel van de Arubaanse bevolking dan van de Nederlandse bevolking bij ons grote congres in november. We proberen eigenlijk niet de hele tijd zelf aan het woord te zijn, maar zoveel mogelijk de mensen te laten praten, dingen met elkaar te delen, om te kijken of ze hier samen al samenwerking kunnen opzetten. En we gaan zeker morgen nog wat verder interactief mensen laten hun netwerk in kaart brengen, laten zoeken in de database van de commissie, zodat ze een beetje een beeld krijgen van de mogelijkheden die er zijn. Er zijn veel deelnemers, we zijn erg blij dat er zoveel mensen zijn. Uit alle geledingen, onderzoekers, ondernemers, beleidsmakers. Dus heel veel goede belangstelling voor Europese funding voor onderzoek en innovatie. De Europese netwerken, daar kun je kennis uithalen, daar kun je nieuwe technologieën die van nut zijn voor dit eiland uithalen. Als het gaat om bijvoorbeeld duurzame energie, als het gaat om gezondheidszorg, van alles en nog wat. Er is heel veel te halen, strategische partnerships en ook als je kijkt naar de voordelen tegelijkertijd die Aruba biedt voor Europa, de gateway naar de Amerika's, naar Venezuela, naar Colombia, naar de rest van Zuid- en Midden-Amerika. Ik denk dat er goede samenwerkingsmogelijkheden mogelijk zijn.